Was ga je ervoor? Draai je schappen? Dat gaat maar hitje raar. Stuk ik van je, dat schappen. Ja, wie het macht. Jo, ze vader gaat maar hitje. Gewoon niet etwas persönlich. Da wissen wir, was sagt Covid. Zo machen. Any allergy? Blood pressure, low, high, anything die had met bloed. Zieken hast du, candies, liquor, salt. Any teenage pimples in de besprochen? Ich freu. Willst du jetzt auch von meiner Geschwister fragen? Maar wat? Je had ze nou. Wie was de gang? Of hier wil voort. Nou, jetzt fragst du sich, gehst du allemaal privat in Juni. Ja, die wissen, gaat met die hitch nog eenmaal. Dat is toch halt ruhig. Hij is de alle dag met die zes gezocht, dus er iets aan mij. Niet kan Ah, schau. Hoe warst du me doen? De mensen zijn betrokken, Adamster of Reden. Ach, maar Gabertje, waar verzorgd. Maar hoe is het met Gabertje? Ik ga Gabertje, we zijn elkaar gelijk aan een montage. In een tage, oké. Het zou je als je doet, dan zeg ik gewoon... Zo, was nog een uit. Wie voert hij hier? Wie voert het daar? Doe maar naar rechts. Hallo. Doe dat maar naar links. Zoek dus eens naar rechts. Is het de rechter of de linker? Deze is aan links. Had er gezegd, doe dat maar gaan. Dat is jamai, is roep. Als we zo'n jaren lang zijn, we ze gelijk de linkerhand, als doet de rechter, bij Krishma. Is er nog de linker, was ze zo vaak Krishma. Men neemt de rechterhand, maar lijkt het op de ogen. Was hast du da? Ja, beetje, er zijn zoveel chemicals. Wat is het? Nou, ga op mijn vies door. Dus pak aan any refreshen. Goed, dan zak ik. Chef. Dan zak ik schmeckt Eibig zo. Eibig, maar dan doen ze het ook gestopt. Dan Eltern, wenn sie haben gesigned, dann birth certificate. Haben sie gewusst, dass sie signen auch? They were in for a big surprise. Hey, we hebben wel gewusst, was komt wel de Krischmalein wat een stam geteilt hat, beteiltje met Talali. So geteilte Heid. La Masse gabe, die geben mir Hitches von der schweren Sachen in der Ars, und Stoß zu reden. Ja, aber ich habe immer leicht noch an. Ich habe Mädchen meistens gering. Weißt du, das sind nur alle meine Drivers. Ich habe noch mal geschossen, da sah größere Steine, aber geschossen von einem Fenster. Hoe zijn ze gewollt zich opstellen? Auf dem Platz hat er sich umgestellt, ist die also. Wauw, het is zo gedekt. Aber meistens, als gut geprüft ist, dass ich bleiben, Mandy. Auf jene Minute muss ich geschossen den Stein. Und der Maler kam auf der Seite, dass sie gekommen sind, Zeit auf dem Platz. Also, ich habe anders gewusst, dass ich das kennt aufregen. Pille pluma, zijn mama is... Ja. Maar ik weet het al, Jutz had jetzt gegeben, we hebben er maar zei, dat steht aufgeschrieben, da haben wir Sprüche geschrieben. Ich bin ein moedige, ruhige, angehaltener Mensch. Voor zich neem maar aus, van de ganze Schmied, du Gabi, die gabst. No. Die gabst jeden Tag Hitches, die rasten Hitches, die het. Jeden Tag. Ich zahlen auf eine Hand, kann ich zahlen, wie viel Wochen ich hab da Hitch. Ich hab sie viel mit Samt. Wenn de hand is veel met de zand, wordt toch ongeworfen damit. Wat vind je? Die is dan ook gepest daar, hoor. Men is ook met hem. Oké, laat me dat ook zo. Ik was gepest met de test. Ik ga gepest op Fukas. And I think a few people passed away. Dus kijk eens dat zo, Gabi. Ja, dat is zo begint. Wie in die huis? Ja, schmecken dat. En gewoon is gebleven? Nou, dan was het een gezet naar school aan de hal. Dan was de andere zijde waar ik me naar phone kon. De ene zei gerief, als jene zoekt, als warten zij bij de corner. En zelfs 3 mensen staan bij corner, dus er is maar wat van zo. Nou, ik ga op mijn fiets door van dus. Gabi, neem maar op de fiets van de dashboard. Dit is de dashboard? Ja. Maar net van dashboard er. Ja. Ach, ik meen zoals wie meatboard. Oh, jetzt is het Weet je wat? Wauw, hoe is het deze? En, of. Die drive, die kiek op mijn rood. Hoe is het reverse en nooit voor alles was het. Reverse? Oh, laat me drukken reverse. Haal door met een voor en met naar busy road. Die kiek op mijn rood. Dus dan kan ik maar reverse. Dat is ook bij, hallo, met maar hallo naar terugvliegen. Kijk eens, komt de gezeil jetzt, ja? Gaat er gezegd, een kleine stramel, de hellige stramel. Ze gaat zijn van March 23 bis March 25. En ik heb geen hitjes, maar stel jetzt een taxi heen te gaan. Kennst bij iemand dort in de prachtvolle stramel van 1999 en nog meer prachtvol van 2899. Dat is zo leuk van kopen. Ja. De kaart had die schulden als daar gibt die schulden. Ja, nog maar met daarvoor schulden. Covid, medical, alles dat. Alles. Hebben we dat? Yep. Hat Zule jetzt!